je tenen, op je voet, op je tenen, zo gaat het goed. Nou, wij zijn de Zuidwester, een school voor speciaal basisonderwijs. Nou, wij zijn beide groepsleerkrachten en wij dirigeren het schoolkoor. Ja, je bent welkom bij mij. Kom erin, kom erbij. Onverwacht binnenlopen en dan hoeft niet de deur is open. Welkom bij mij. Kom erin, kom erbij. Mijn huis is jouw huis. Welkom bij mij thuis. Nou, wat wij heel belangrijk vinden is gewoon de muziek. Dat ze dansen en zingen en dat de kinderen gewoon echt heel erg vrolijker van worden. En nou, muziek vinden wij gewoon heel belangrijk, dat de kinderen dat ook krijgen. Gewoon dat het plezier heeft, is het leuk dansen en jongen. Nou ja, daar hou ik wel heel erg van. Jongen is gewoon iets heel belangrijks, was het heel vaak is dwan. Want jongen, dat nou best haast heel de dag wel mee bezig. Is dit die favoriete les? Nou, dat weet ik eigenlijk net. Maar ik vind het wel heel leuk. Je voelt je belangrijk, je staat op een podium, het ontspant. Ze kennen er heel veel rust en ontspanning en energie in kwijt. En u binnen wel wat drokker over het algemeen, haar wat meer moeite zich te focussen. En ja, het is natuurlijk ook bewezen dat muziek heel belangrijk is voor kinderen. Gewoon muziekonderwijs voor de hersenontwikkeling. Vooral daarom ontspanning en blijheid en het gevoel van ik ken wat en ik jij er ergens bij. Nou hebben net een soort squal, nevens mij, een squalkoor. Nee, dat klopt. Wij zijn vrij uniek, zeker bij speciaal onderwijskwalen, maar het komt sowieso heel weinig meer voor. Ik heb een keer gegoogeld en even gekeken wie heeft een schoolkoor. Nou, dat is ergens in Limburg en dan heb je vaak die katholieke jongenskoren. Maar voor de rest zijn er weinig, volgens mij een Nunspeet of zo, maar voor de rest... Ja, dat is ook vrij, ja. Ja, Het is heel modern, hè? Wij zijn heel modern. wij zijn heel modern. Vestigd in de top 40 trendsetters. en trendsetters. Ja. Ja, trendsetters.